kun jij ook geen genoeg krijgen van X on the Beach Double Dutch? Kijk dan snel verder, want wij hebben de lekkerste, de heftigste en de heetste momenten van jouw favoriete exen op een rij gezet. In deze aflevering, de grootste snitchacties. 5. Oh, erg hè? Oh, ik heb het gewoon gehoord. Ik vind het laatste licht van nek, man. Vannacht was ik oorgetuige. Van wat, dat weet ik niet precies. Ik heb bijna moeten kotsen, man, als ik dat hoorde. No self-respect, yes. Ze was het leuk? Het was vol vocht, vuil. Ja, amai. Ze heeft een trio gedaan, ben zeker. We hebben het allemaal duidelijk gehoord, dus we zijn echt vuil. Dat is echt een... Ja. Ik heb zo spijt gehoord dat ik daarbij zelf geslapen heb, alleen al. Ja, je bent beter dan dat. Ja, natuurlijk, ik ben veel beter dan dat. Het was niet druk aan. Echt. Het is goedkoop, hè. Oh, dat is echt... Ja, weet je, Bodhi en zij, ja, dat wist ik al, dat het ging gebeuren. Ja, dat ook. Dat wist ik ook. Wat is daar aan toe te voegen, ja. Ik had eigenlijk niet anders verwacht van die boys. Ze zeggen wel de hele tijd bro-code, dit, dat. Maar je kent elkaar natuurlijk pas net. En echte bro-code, ja, die leer je pas kennen na een tijdje. Hey, Ashley. Hoezo ben je boos? Ik heb een trio gehad. Ja, gaat hier de ronde? Gaat hier de ronde? Ik ben ja, nog wakker. Ja, dat is helemaal niet zoals ik een trio heb gehad. Zou ik er ook wel. Is er wel wat gebeurd? Er is helemaal niets gebeurd. Hij heeft met volle mageer te slagen. Wil je het bewijs? We hebben helemaal niet met z'n trio seks gehad. Dat is gewoon... Dus jullie hebben niet met jullie gezicht in zakklauwen gezeten? Nee. Nou, die zie ik nog zitten hoor. Goed, die klem om op te prikken. The world can be a nasty place. You know it. Dat is erg, hè? Maar oké, okay, ze verdient het gewoon. Hier een gaatje. Hier een gaatje. Dit houden we dan, dit doen we op de deur. Ja, hier zit je dit. Ja, zo naar eigen verdiensten. Gewoon, ja, daar moest gewoon nog iets voor teruggegeven worden. Kon ik niet laten. Wat moet ik hier? Wat de hel? Ik denk of jij gaat klappen krijgen, Nick. Of is dit mijn Durex? Nee. Oh, nee. Wie heeft dat erop geplakt? Ik. Toevallig. Ik zoek hier. Wie is dat gedaan? Ik weet het eigenlijk niet, schat. Ik denk. Vind je dat zo grappig? Ja, vind je dat zo grappig? Okay. Vind je dat grappig om dat te doen? Vind je dat grappig om te doen waar je mee voor schut zet? Nee, maar slaat dat op! Niemand van jullie houdt hem ook tegen om dat überhaupt te doen, hè? Maar slaat dat op! Vindt iedereen het grappig? Vindt iedereen het grappig? Waarom zou je dat doen, Nick? What the fuck? Dat kwetst me, maar! Zoiets doe je niet! Zoiets doe je niet! Dit was ondercremen, hoor. 4. Ja, Odim en Shani hebben het opeens wel heel gezellig. Maar ja, je zit met een huis vol exen en prille liefdes. Gelukkig is er een uitkomst, de opblaasbare watermeloen. Ik heb gezoend met Shani. Shani, dat is een vibe dat je niet kunt breken. Mag niet, man. Shani. Oh. Nee. Ik denk dat het ijs nog wel gebroken gaat worden tussen Odim en Journey. En dat zij daar echt niet blij mee gaan zijn. I don't give a f*** about her. Echt niet. 3. Ik wou je echt meegeven dan een kus, maar ik durf gewoon echt niet. Als ik met je zoen, dan gaat het sowieso uitkomen. Esme heeft het al lekker onder de lakens met Harry beleefd. Dus ik denk van, dat kan ik ook doen. En lekker met je zus. Geef me gewoon een kus. Oké, er is niet gezoend, oké? Beloofd. Kom, we lopen verder. Oh, JD. Er is niet gezoend, beloofd, hè? Er is niet gezoend. Oké, thanks. Ja. Vind je dan af dan? Ja, gewoon. Gewoon? Ja, ik ben er niet. Oh, je hebt ja. Ik ben wel blij voor haar. Oké. Sharing is caring dan. Oh, damn, baby. Ik denk dus dat JD tegen alle jongens heeft lopen lullen. Het is gewoon want dadelijk vindt Esme JD nog leuker. En dan komt ze terug en dan moet ik het vertellen. Ik had het gewoon meteen moeten zeggen met mijn domme kop. Can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket. Taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. Cause two can keep a secret if one of them is dead. Ik ben gewoon echt bang voor Esme. Ik hoop niet dat ze boos wordt. Oké, Esme. Ik bedoel dat je niet boos wordt, please.
Ik heb op de eerste date met JD 3 seconden gezoend. Echt maar 3 seconden. Ik moest bijna janken vandaag de hele dag. Waarom zeg je dat nu pas? Ja, ik durfde het niet. En je weet, ik wil echt niets van hem. Maar dat vind ik het wel raar. Hoezo ga je dan wel met hem zoenen als je hem niks vindt? Ja, ik kan gewoon geen jongen afwijzen die mij zoent. Dat is toch raar? Je gaat er niet met iemand zoenen die je niet leuk vindt? Ga je tegen mij zeggen, ja, ik vind hem niks, hij is dik, dus hij is vind hem ook dit niks. En dat. Ja, ja, maar het gaat er toch om, ik ben zus en je doet het gewoon weer. Ik vind het gewoon raar van je. En dit is dus precies de reden waarom ik je niet vertrouw. Klaar. Ik heb al heel gelopen, zes op jou. En dan ga je met mijn ik zou dat nooit doen. Het maakt me gewoon allemaal niet meer uit. Het is nu gewoon klaar. Ik weet nu gewoon... Ga er niet over door. Nee, het is klaar. Maar we gaan er niet over door. Kappen nu. Ga er niet over door. Jij wist dat ik het van hem niet leuk zou vinden. En je doet het. Dus nu heb ik ook scheid aan jou. En als er een jongen van jou komt en die zegt... waarvan jij zegt... oh ja, ik zou het echt... dan zoen ik hem ook. Nou, maar als het, voor mij, als het iemand is die ik maar 3 keer... mag je voor mij best... Maar Sharon, een relatie je moet, een ik heb niks met jou te maken. Maar het is helemaal niks van jou. Je moet gewoon toegeven dat het fout is wat je ja, hebt geef gedaan. Toe, maar waarom ga je er nou over door? Omdat je dat verzint? Je doet het elke keer. Ik heb sorry gezegd. Ik moet elke keer duizend keer sorry blijven zeggen. Je zegt helemaal geen sorry. Je blijft elke keer een excuus zoeken. Maar je moet mij niet het gevoel geven alsof ik de enige ben. Want jij hebt me ook vaak genoeg genaaid. Maar je moet eens een keer stoppen. Ja, weet ik. Maar ik kan het toch niet meer terugdraaien? Ja, maar ik vraag gewoon waarom. Waarom doe je dat? Ja, dat weet ik zelf ook niet. Omdat ik gewoon dom ben. Nou, klaar. Dat is gewoon om een reden, dat weet ik. Maar ja, ik kan er ook niks aan doen, hè? De eerste komt klaar. Je weet zelf niet waarom je het doet. Dus je zal mij altijd blijven. Dat zal ik niet doen, Esme. Dat zal ik niet doen. Twee zusjes doen. Wat is die? Ik ben aantrekkelijk vinden, jongen. Hoezo, wat de f***? Dat slaat nergens op. Ja, maar Sharon is mijn twinzus. En als zij mij belooft, daar gaat het. Hola, man. Nee, is dat is niet. Het is wat doe je weg, gek in je hoofd, broer? Het is jouw keuze om te doen. Nee, maat. Jawel, je had het nooit mogen doen. Nooit, maat. Nee, Sharon had het niet eens nooit. Sharon had het gelijk. Ja, het is ook uw schuld. JD? Kan ik echt niet tegen. Dat is ook mijn fout, ik zeg ja, tuurlijk. 2. Jij moet niet tegen je gaan. Ik ga wel snitchen. Dat is semi-straat, gewoon. Ga niet de andere meisje bedriegen terwijl je lekker je eigen ding met de andere meisje doen bent. Maar wees gewoon lekker eerlijk, man. Sander heeft met Sam gezoend. Vera? Ik heb het ook net te horen gekregen. Vera? Ik heb het ook net te horen. Sander heeft met Sam gezoend. Terwijl hij tegen mij zegt van dat hij heel blij is om mij te zien. En dat hij oprecht wil kijken hoe het tussen ons verder kan gaan. En dan nog niet eens 24 uur later zoent hij met haar. En... ja, hij heeft wel vannacht seks met mij gehad. Sander, heb je met Sam gekust? Nee. Huh? Nou, ik zag jouw vriendin net heel boos naar boven vliegen. Dus volgens mij heeft er iemand geslitst, man. Zie je dus die zijn ogen dat hij een fout heeft gemaakt? Heb jij wat gezegd? Ik. Heb jij wat gezegd? Ik heb niks gezegd. Weet ik het zeker? Dit is het moment om eerlijk te zijn. Als ik er later achter kom, dan heb je ik ga naar haar toe. Ik zeg Stash, hebben zij gezoend? Zij zei Stash, kijk maar, ze gaat lachen. Dus ik zeg, ik zeg niks. Ik heb hier niks mee te maken. Dat heb ik gezegd. Ik weet genoeg. Ik ga naar Stash toe. Jij ging het vragen. Terwijl, is hij door erbij stond? Ja, ze stond erbij, ja. Jij kan echt je mond houden. Jij kan echt je mond houden. Hebben die brokkoot hier of niet? Gewoon. Jij hebt mij verraden. En dan? Jij hebt mij verraden. Ik klik sowieso niet met hem. Hij heeft mij echt te veel praatjes en daar kan ik echt niet mee. Ik snap niet, waarom doe je mij daar aan? Echt, je weet hoe leuk ik jou vind. Ik heb tegen iedereen gezegd dat ik hem zo leuk vind. Zeg je niet hetzelfde voel voor jou of jij voor mij? Ik moet toch gewoon zeggen. Als je gaat er tegen mij zeggen in partij nadat je me. Omdat ik gisteren wel blij was als je binnenkwam. Ja, maar, heb je nog heel lang in het wat moet ik dan? Ben je blijven? Omdat jij het wil? Gisteren zei ja, ik wil nog kijken hoe het tussen ons gaat, want het kan worden... Ja, en ik voelde hem de hele tijd ongemaakt. Hou gewoon je bek tegen mij! 1. Harry, Harry, Harry. Stoute, stoute jongen. Ik weet je wel hoor. Vorig jaar heeft Elodie mij echt aangevallen. Maar ik had altijd gezegd, op een dag pak ik haar terug. Nu krijg ik mijn kans om haar terug te pakken. Kijk, dat kan echt niet. Oh, sorry, maar dat kan niet. Kijk. Het is zo respectloos, dit was een hele plan. Kijk, hij pakt haar haar. Kijk. Oh. Altijd Harry, ja. Je weet nog niks, schat. Ik weet nog niets. Moet je mij leren? Waarom? Ja,
Belofte maakt schuld. Kijk, 1 seconde naar haar en op een gegeven moment kus mij. Ja, wat moet je dan doen? En dan ga je die kus ook niet afwijzen, dan ben je ook lullen. Ja, ik zie het. Ik zeg. Nee, je moest gewoon jetskiën. Voor de rest niks. Ik heb mij goed gedragen. Ik weet je het is, je kan toch niet huilen om iemand die je een paar dagen kent? Doe ik zo voor mijn mensen? Harry is eigenlijk een beetje de vibrator van de villa. En Elo die denkt dat ze daar iets serieus mee kan hebben.